Goedendag en welkom bij Klagemauer TV, in het Nederlands Klaagmuur TV. Ons thema vandaag, is ADHD een gemaakte aandoening? De Amerikaanse psychiater Leon Eisenberg, de wetenschappelijke vader van ADHD, deed 7 maanden voor zijn dood in een interview de volgende bekentenis. Ik citeer. ADHD is een paradevoorbeeld voor een gemaakte aandoening. Hij was lid van het Comité voor het Diagnostische en Statistische Handboek van Psychische Stoornissen, afgekort DSM. Zoals ook een groot deel van de andere leden had hij financiële verbindingen met ondernemingen van de farmaceutische industrie. Het eigenlijke vocabulaire van de psychiatrie wordt tegenwoordig op alle niveaus door de farmaceutische industrie gedefinieerd. Een winstgevende zaak. Zo steeg het gebruik van de ADHD-medicijnen in Duitsland in slechts 18 jaar van 34 kilogram in 1993 tot de recordsom van 1780 kilogram in 2011. Dat is een 51 maal grotere omzet. Op kosten van de zwaksten, hoofdzakelijk kinderen, worden hier met nog niet te overziene gevolgen recordwinsten gemaakt.